Staat er in de knijpen, staat er in de Staat er in de knijpen. Oh, dat ziet er niet uit. Tuurlijk kan niet. Probeer dat maar eens te tikken. Ah, fucker. Ja, fuck jou. Ah, hij is een tering of zo. I'm gonna kill you. Dat is wel heel Ik ben er nog zo slecht aan het zien, niet met die Een mannetje. Ja, ik zal het doen. Ja, hè? What the fuck? Even op high zitten, want ik voel dat je niet slecht aan het zien bent. Oh fuck, mijn rug, mijn rug, mijn rug. Fuck man. Ah, ik was maar net voor die staan, zo is het niet maar. Weer, hè. Weer, hè. Nee, weer. Fuck man, wat is die nu? Kom allemaal op Julian. Ja, kankernoes. Als kunnen jullie maar niet aan, hè? Hem weer in de rug. Let maar op. Het is kut kennen. Nee, zo. Dat kan je niet eens zien, joh. Dat had hij dus ook aan het doen op die clown, hoor. Ja, kom je alweer in de rug. Oh, die had gekocht, man. Ah, zit hij weer van boven. Jongen. Van boven? Painkiller, jongen. Godverdomme. Hier kun je als je naar boven kan, komt iemand anders in de rug en dan zou ik samen moeten werken. Alle samenwerken die vis naar boven. Je komt denk ik op die switch. Ja, weet ik.